Hij blijft vastzitten, ja. Nou ja, dat ligt ook wel in de reden. Dat is geen grote verrassing. Jasper S. mag Sjoerd voor de rechtercommissaris verschijnen. Hij bloot 14 dagen langer vast en maakt geen contact met de boetenvrouw. Nou, die beperkingen, daar kun je over beklagen bij de rechtbank, niet bij de rechtercommissaris. Maar ik ga ervan uit dat in het belang van het onderzoek zullen die er nog wel even op zitten. Inhoudelijke vragen over de zaak kan advocaat Jan Vlug, jadelijk advocaat voor de klusjesman in de Deventer-moordzaak, net beantwoorden. Hij is hem goed bewust van de gevoeligheid van deze zaak. Ik heb de afgelopen dagen ben ik veel in Friesland geweest, eigenlijk permanent. En als je dan ziet wat het hier, vooral hier met de mensen gedaan heeft en doet, dat legt ook op ons natuurlijk een enorme druk om dingen goed te doen. Waar bent u geweest in Friesland? Dat zeg ik u dan weer niet, maar laat ik het zo zeggen. Ik heb wel aardig wat meegekregen van de sfeer die hier rondom deze zaak heerst. En dat noopt mij tot grote voorzichtigheid. Hij stoort hem onder complotdenkers op internet die geloven dat justitie het onderzoek manipuleert en dat Jasper S. daar het slachtoffer van is. Ik vind dat meer dan schandalig. Ik vind het meer dan schandalig. Kijk, als je dit soort hobby's erop nahoudt, prima, doe dat thuis met de deur dicht. Maar ga niet de vader van Marianne Vaatstra ermee lastigvallen. Of andere mensen. Dat kan gewoon absoluut niet. Mensen gaan veel en veel te ver. En dat is al jaren zo en het zijn altijd dezelfde. Die een soort megalomane paranoia zou je het bijna kunnen noemen. Kunt u daar iets tegen doen? Nee, want eigenlijk iedere minuut aandacht die je eraan geeft, voedt alleen maar de theorie van zie je wel, ze moeten ons hebben en weet ik veel wat. Oer wat Jasper S. nota verklaren het, worden geen maardielingsdien. Het onderzoek is nog in volle gang. Ze worden er op dit stuit vooral mensen jet door de politie. Mensen vanuit zijn omgeving die iets over hem kunnen vertellen. Misschien iets kunnen vertellen, nu ze weten hij is de verdachte. Over waar hij destijds was en of er toen misschien bijzondere dingen zijn geweest. Is zijn vrouw Danneke Jet in Tusken? Ja, ook zijn vrouw is gehoord, ja. En Ben en Nijsten? Familie wordt in zijn algemeenheid gehoord. Dus daar is de politie op dit moment mee bezig. Hoe de fiets en de computer die in beslag namen binnen kan in het belang van het onderzoek niet zijn worden. Vraag is of er onderzocht wordt of Jasper S. mogelijk bij orenzaken belutsen west het. Zijn DNA mag er nou net verbroekt worden. Dat kan het jeder als na een eventuele veroordeling. Hij is aangehouden voor deze zaak. Wat we aan het onderzoek doen, wat hij zegt, wat we eventueel aan zaken hebben, daar doen wij geen mededelingen over. Het zou het onderzoek kunnen frustreren, dat doen we niet. Dus daar kan ik geen antwoord op geven. Jasper S. zit nou net langer in een politiecel, maar is oerbracht naar de Veenzenis. Hokker Veenzenis dat is, wordt net zijn.